Onder een stralend zonnetje zal dit weekend SGW IJsstein plaatsvinden. U kunt gaan kijken naar een gezellige sfeerimpressie. We zullen ook gaan praten met Daphne Lenkers namens de organisatie. SGW IJsstein, wat houdt het precies in? Samengestelde wedstrijd, de onderdelen dressuur, AXC, binnenkomen in arbeidsraad, springen en cross. Dus geniet van de mooie beelden die er gaan komen. Daphne Lenkers van de organisatie. Ja, weer een mooie editie SGW IJsstein. Het stralend weer, stralende zon. Het is jullie ieder jaar wel gezind, hè? Ja, we hebben afgelopen jaar een paar keer wat regenbuien gehad, maar dit jaar hebben we echt geweldig weer. En dan merk je ook meteen dat de sfeer gewoon een stuk beter is. Ruiters zijn vrolijk. Voor de vrijwilligers in het bos vooral natuurlijk veel fijner, want die zitten anders met de paraplu en koud. En ja, nu kunnen ze bijna de zonnebrand meenemen. Ja, sommige plekken wel, om het zo te zeggen, 2 dagen lang in de zon. Wat typeert SGW IJsstein om vrijwilligers te krijgen, maar ook om deelnemers naar IJsstein te halen? Ikzelf, maar goed, ik zit natuurlijk in de organisatie, vind het altijd gewoon een hele gezellige wedstrijd. Voor de vrijwilligers doen we echt zoveel mogelijk. We geven ze voldoende lunchpakketten mee het bos in. Vrijwilligers in het bos krijgen een rondje kuppensoep 's ochtends. In de middag doen we nog een rondje met kroketten of frikandellen. Ja, vrijwilligers zijn heel belangrijk om je evenement überhaupt te kunnen organiseren. Dus we doen er ook alles aan om die te behouden en om het zo leuk mogelijk voor ze te maken. Indelen op plekken waar ze het leuk vinden. Dus niet op plekken zetten wat ze niet zo leuk vinden. Dan komen ze het volgende jaar niet meer terug. En voor de deelnemers proberen we het allemaal zo veilig mogelijk en zo leuk mogelijk te organiseren. Vorig jaar hebben we feedback gekregen dat de laagste route was eigenlijk nog te hoog. Die hebben we dit jaar een stuk lager gebouwd en daar hebben we alweer diverse complimenten over ontvangen. Dus zo proberen we ieder jaar te verbeteren. Natuurlijk complimenten van de ruiters. Die zijn natuurlijk het allerbelangrijkste. Maar die worden wel richting de organisatie, maar ook richting de crossbow gedaan. We staan hier achter een zelfgemaakte hindernis. Ik denk ook dat de crossbow en de hele SGW IJsstein dat typeert. Ja, veel hindernissen worden inderdaad zelf gemaakt door het hele jaar door. En dan worden er verschillende ideeën bedacht. Zo hebben we hier achter ons inderdaad een tractor met een aanhangwagen staan. Er is een ploeg zelf gemaakt. We hebben dit jaar dus al die kleine hindernisjes opnieuw gemaakt. Ja, er wordt inderdaad heel veel zelf gemaakt. En ieder jaar proberen we daar ook weer in te vernieuwen. Zodat mensen die ieder jaar terugkomen ook weer een keer iets anders hebben om overheen te springen. En als je dan terugkijkt naar het jubileumjaar IJsstein 100 jaar, dan hadden jullie nog wat speciaals, hè? We hebben inderdaad in het springparcours een aparte hindernis gemaakt en die komt eigenlijk nu ieder jaar terug. Ja. En de oudste woning van IJsstein. En de oudste woning van IJsstein, inderdaad niet te vergeten. Ja. Een deelnemersveld. Waar komen alle deelnemers vandaan? Niet uit de regio, neem ik aan. Nee, we hebben inderdaad dit jaar wel een Limburgs kampioenschap. Dus we hebben inderdaad vooral deelnemers uit de regio. Maar voor de overige rubrieken komen ze eigenlijk door het hele land heen. Eventing-ruiters rijden vaak het hele land door om mee te kunnen doen aan de diverse eventingwedstrijden. Ja. En dan hebben we ook een mooi bruggetje naar de toekomst.
Jullie hebben nu ook hobbyhorse wedstrijden gedaan afgelopen zaterdag, de eerste dag. Is dat de toekomst? We hebben inderdaad, onze wedstrijd is vooral gericht op de toekomst, dus de amateursklasses. Dus we zijn op een gegeven moment gestopt met de zetpaarden. Daar hadden we ook niet voldoende inschrijvingen. En inderdaad cross laag bouwen, zodat je bij ons kan groeien. En zo hebben we dit jaar inderdaad voor het eerst ook de hobbyhorse gehad, wat echt aan het opkomen is. Dus ja, ik denk wel dat je kan zeggen dat dat een stukje voor de toekomst is. Daphne, als organisatie, waar staat de organisatie over 5 jaar? Ik hoop dat we dan de wedstrijd nog meer verbeterd hebben dan wat we tot nu toe al gedaan hebben. En dat de ruiters nog steeds met alle plezier naar ons toe komen. En dat de vrijwilligers ook met alle plezier nog ieder jaar terug blijven komen. Dank u wel. C, linkerhand. C, linkerhand. E, afwenden. E, afwenden. E, B, arbeidsstraf. E, B, arbeidsstraf. B, rechterhand. B, rechterhand. A, X, A, grote volte. A, X, A, grote volte.